dan weet je een zaken? Wel aardig voelen. Ja, aardig vallen, ja. En waar dat dan? Heid. Wat voor dikke. Ik dacht, waar kinderen het beste eten sieren? Ik denk maar. Ik denk de bakker. De bakker. Hé, die is net voor mij. Zaken, ja, dat is goed wijzen. Zaken, vies het leuk om een zusje te hebben? Goedemorgen. Een naaie dag en een naaie vlog. En naar je dij en naar je vlog. We zijn hasta aan uw 50ste vlog, dus dit wordt uw 50ste vlog. En het leek ons wel leuk om dan correct even wat oors te doen. Dus ik heb van de week een oproep gedaan van, hey, heb je nog vragen aan u voor de chatsvlog? En ik heb wat vragen binnenkregen, dus we gaan wat vragen dan, weet je een zaken? Wel aardig voelen. Ja, aardig vallen, ja. We halen hier vraagjes. Dus we zien hoeveel we komen. Ja. Zal ik beginnen? Ja. Is er iemand de baas in het gezin? Ja. En waar dat dan? Heid. Wat voor dikke. Ik dacht, Nee. Nee? Nee, de oudste is altijd de baas. De oudste is altijd de baas? Ja. Oh. Nou, jij dat wel. Hij is de baas. Oké, volgende. Oeh. Zaken. Dit is een vraag voor die. Oké. Zaken. Wat was toen letter worden? Voetballer. Voetballer. En bij wie dan? Weer Ajax. Oh. Ja, Zaken wil graag voetballer worden. Nou ja, van nu is mij het helpen. Ja, ja. Ja. Oké. Even zien. Oeh, Als je nog maar één taal praten mochtest, welke taal zou dat wezen? Ik weet het wel. Fries. Oh, ja, bij mij ook. Ja, bij meer. En Ildo? Wat voor taal was toen het liefst praten? Fries. Ja. Ja? Ja, ja. Ja, niet meer wat ze zei. Ja. Dus Fries? Nou, dat ging je maar wel verwachten, denk ik, hè? Ja. Oeh, dit is een vraag van Jurre. En Jurre vreegt ons Zaken. Hoeveel nerves had Zaken? Tel eens even, hoeveel had ze? Een pik niet drukken. Ik heet het draaien Volle meer had je. ja, een pik ben ik kwijtraken. En hoeveel nerves had je Hoeveel dan? had je in totaal? Wat denk je? Als ze, ik denk echt wel een stuk 4, 6. 4. Ja. Heb Ja. ik geteld. En hier En lekker. hoeveel kogels had je dan? Met Een de stuk of 400? Ja. Ja, wel 400 kogels. Nou, inmiddels net meer. Dit lezen misschien gewoon in de dagwaterheid, hè? Ja, misschien ook wel. Ja. Ik Ja. ga wel meer dan 1200 koekels. Ja. Ja. En hier we Alme Remco ook een hele dikke vette nerve op je jong. Ja. Dat is echt zo'n hele joekel, hè? Ja. Nou, cool. We beginnen erop. Waar kinderen het beste eten sieren? Nou, ik denk maar. Ik denk de bakker. De bakker. Oh. De koekje bakken? Koekje bakken? Nee. Zeer patat. Zeer patat. patat, ja. Zeer patat kan het best eten. Zeer... Verdorie, en dat ook altijd samen best. Maar het zeer patat kan beter En eten. mem en high-tech. Mijn high-tech, ook Oh, ja. gelukkig. Hey, Boeken. Oh, Boeken, kom straks bij, Straks jongen. mee? Kom maar. Kom in de bus zitten. Ja. Zitten. Boeken, wat ik wat zei. Waar kun je het beste eten sieren, Boeken? De vraag. Kafon? Kafon. Ja, het is zo'n. Hier had zo'n eten, zie je dat? Ja. Oké. Oeh, nou, deze vraag goed ik nog hoe boeken. Hokker trucjes kan boeken. Wat kan boeken al even trucjes? Trampoline springen? Ja. Boeken kan heel goed trampoline springen, maar Ja. Zaken, dat wel. En soms had hij echt een baltje omgooit en de bal pakt er dan en die is in de lucht en die is aan die kant, springt hij zo. Een roentje. Hier kan in één keer een rondje Ja. omspringen. Ja. En Boeken kan zitten dus. En hij kan af, dan lijkt er op een buik. En een kinder dood, dan lijkt er op de zijkant. En hij kan rollen. En hij kan een poot. En hij kan een high five. Dus eigenlijk kan Boeken best wel veel volle Poot. trucjes. Boekenpoot. Ja, jammer poot. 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 Box. Poot. Hier een box. Ja. Box, Boeken. Poot. Poot. Die houden hem nog in het verschiet. We laten we eens even een keer zien welke trucjes Boeken kan. Maar dat we dan even boeten. Zullen we dat dan praten? Oké. Volgende vraag. Als die hele familie een kleurje aan mochtest, welke kleur zou Els dan wezen? Ik blauw. Doe blauw. En wat zou hij voor kleur wezen? Maar zou een kleur betekenen, dus wie hij het passen vindt? Zwart. Zwart. En wie hem dan? Donkerzwart. Gries. Gries. En Boeken. Wit. Wit en Ildo.
Nee. Panter. Panter. Een pand. Panterkleur, dat is mijn favoriete kleur. Hè. Ja, en een paar zaken dan bijvoorbeeld. Griesje, die vaak gewoon. Beetje bruin, hè, van een beer of zo. Ja. Paken de beer. We hebben wiet, want we hebben het wit. En opa. Wat voor kleur is mooi voor opa? Bruin. Bruin en bij sjoutje. Lichtbruin. En zwart. Ja, die heet echt zwart, hè? Ja. bij sjoutje zwart. Dus ja, zo'n zwart denk ik. En nog een Jara, lijsten. Wat voor kleur is Jara, Jan? Roze. Roze. En Ja. aan de fiets dan? Ja, heel vol. Zullen we zeggen maar? Ja. Oké, volgende vraag. Hoe gaat het met de jonge knien? Nou, wie hadden nog... 3. Nee, we hebben nog Ien. we hebben nog één oor. Alle orenknietjes die ben verzijn, dus die ben naar orenbaasjes. En we gaan eentje houden, een jachten, hè? Ja. Ja, dus die horen we. En die hiet je ook van Jara, toch? Zo toch? Jara? Ja, toch? Of net? Of nee, Jara had hem uitgezocht. En Ja. had hij nog namen? Nee. Die had nog je namen. Weet je helemaal leuke namen van het knietje? Zet hem maar even hieronder, toch? Ja. Ja. Betekent maar een leuke namen van het jonge knietje. Hebben we Maar nog welke je naam? naam hebben we al? Nou, we hadden een Black and Tan, Black heet die. En we hadden, die Grutte heet Jara. Ja, die Vlaamse reus. Nee, die Duitse reus. Die heet Jara. Oh. Maar dan wordt die zaken hier al. Dan heet de Vlaamse reus heet heet Zaken. En dan hebben we nog, maar we hebben nog één naam hebben. Die heeft jouw knietjes nou. Ja. Dus had je een leuke namen weten. Titske en Roel. Nee, Roelof Jan. Ja, maar het is wel leuk dat de meesten dit zeggen, dat die mij betekent, toch? Ja. Ja, betekent maar leuke namen. Oké. Dit is een van Marianne, de mem van de trailer. Die had ik een vraag stellen. Wanneer gaan we weer een leuk weekend voort? Oeh, ja. Oh. Ik weet het, als corona voorbij is. Ja. Ja, Nou, beloofd. Als corona voorbij is, Marianne, dan weer een weekend voort. Maar de hele clan. Hé, die is net van mij. Zaken, ja, dat is goed lezen. Zaken, vies het leuk om een zusje te hebben? Ja. Ja, wat vies het leuk om? Kies, die laat het vol en klinkt zo goed met watje. Ja, leuk hè? Dan helpt het altijd van Bert aan met Bert. Ja. Ja. Hildo wordt heel erg. Maar volgende dan, Hildo. Usje. Als je in een oorloon als Friesland bij je moet zoest, welke loon zou dat dan wezen? Friesland. en mijn oorlogers. Een oorloon. Als het Nee. Friesland is wie vol, hè? Hoe is dan graag wij? In Nederland. En mensen zoeken graag in een Scandinavisch land dan wij willen. In Zweden of Noorwegen. En Heid. Ja, Oostenrijk. Oostenrijk. Ik kijk in Dat is Oostenrijk. echt wel leuk. Oeh, dan kan ik skiën. Ja. Ik wil toch echt voor Oostenrijk. Ik ook. Ja. Ja. En Hildo? Oostenrijk? Oostenrijk, Hildo? Oostenrijk? Nee, boek. Ja, Oostenrijk. Ach, hé. Zet. Tjibbe. Nou, wat zou er staan? Waar is je leukste boorman? Nou, Boorman Jan. Oh, met je. Boorman Jan toch? Hé, hoe chibbe. Is ook een Tjibbe? Nou, van mij boorman ja. Nee. Van die ook een Tjibbe? Ja. Van waard? Leuk Tjibbe, Boorman jongen. Zaken. Viest het leuk dat die mem jongt en toneel docht? Ja. Ja? Hier doet ik wel eens de vingers in neer en dan jongt men een beetje vals viest, hè? Of viest het een beetje te loerd. Maar meestal viest het wel leuk. Maakt wel leuk. Dat is wel een keer dat met een Ja, men had heel veel lang hier optreden met gewoon, hè? Dat wilt u wel gezellig. Wie is dat in mij, hè? Naar festivals. Volgende. Volgende vraag. Geen geduld. We gaan nog 12 vraagjes mee, dus ik ben er hartstikke op. Wat is het lievelingsdier van elke nier en waarom? Nou, maar hij beginnen. Nee. Een hoen. Een hoen. Ja. En waarom? Wat ga je Omdat ik vertellen? Ja. boxers heel leuk vind. Ik wil vroeger altijd al een boxer had. En dit is nou eens tweede boxer. Ja. De eerste boxer die had hij het cadeau gekregen van mij. En deze boxer had hij cadeau gekregen van hij. Ja. Dat was grappig. Ja. Ja. En wat is die lievelingsdier en waarom? Maar als ik het uitkiezen. Maar je Ja, het ja. uitkiezen. Een bokser. En tijger. Een tijger. tijger. Oh ja, zo goed. Maar die mag maar net in de hoes Nee. nou wel. Maar boeken lijkt het wel een beetje op een tijger. Ze hebben wel tijgerstreken, toch? Dus daar is eigenlijk twee in één. Hey. Mijn lievelingsdier. Ja, ik denk dan toch een kat en een Fries kinder. Een kat. Ja. Ja. Nou, ik kijk nog een kat erbij. Doe ik nog. Oké. Laatste vraag, jongens. Oeh, de allerlaatste
vraag. Wat vind je on nota de leukste vlog? Poeh. Als zwemmen. Oh, nee, voetballen. Dus de eerste keer dat je voetballen mochtest? Is dit het leukst? Nee, als zwemmen en voetballen. Ja, die komt nog van het zaak zien afzwemmen. Die vind ik wel heel leuk, hè? Ik denk dat dat ook een van mijn favorieten is. En die van de puppies van boerman Jan en boervrouw Ted. Die vond ik ook heel leuk. Dat reed erin, vond ik wel leuk. Oeh, ja. Ja, hij had hier een hele mooie vlag, maar toen hij een stuk van de Oude Sterrentocht riep hier, hè? Ja. En Ilda? En Ilda, wat vond je een leuke vlag? Toen ik draaien die voor het eerst. Ja toch? Ze gaat erin draaien. Kom maar. Zie je die zin? Hier is hij. Ja. Nou ja, dat waren dus de vragen die we kregen hier. Hartstikke leuk. Nou, mocht je hem nog meer vragen hebben, ik bedoel, je kan altijd komen met mijn vragen. Altijd goed. Ik zou zeggen, vond je dit een leuke vlog? Abonneren, dus het blauwtoen kom weg. En dan een chill-app voor de tablet of telefoon. Ja, Zaak zei het al. Blauw toen kom heen. En via het net de chillen te downloaden voor die tablet als telefoon. Doei. Doei.